Gisteren liet ik je het piepkleine porseleinhoen zien, een hele schaarse broedvogel die zich nu al dagenlang vertoont in de Nieuwe Dordtse Biesbos, maar na afloop kwam er nog een andere schuwe rietvogel tevoorschijn. Niet veel groter, of zeg maar gerust, nog een stukje kleiner. En dat was een wateral. Die heb ik je ook een week eerder laten zien, ook in de Nieuwe Dordtse Biesbos, maar ook weer op een andere plek. En nu kwam hij ook weer voorbij rennen, kun je wel zeggen. Maar hij ging zich ook wassen. Het is een juveniele wateral. Je ziet zijn, kijk naar zijn verenkleed, dat is nog bruin in plaats van dat blauw-grijze. En zijn snavel is ook nog bruin-zwart in plaats van het mooie helder-rode. Juveniel, dit jaar uit het ei gekropen, scharrelt nu ook rond door het riet. En doordat de waterstand zo laag is, scharrelt hij ook buiten het riet. Ja, ik kwam zelfs een volwassen wateral tegen die zich meters buiten het riet ophield. Ja, hij vloog ook weer met dezelfde snelheid weer terug het riet in toen die onderraad rook. Nou ja, zo zie je, porseleinhoen en wateral laten zich in deze wat droge omstandigheden goed zien. Ze wagen zich aan de rand van de rietkraag of zelfs erbuiten.